Oh ja. Een nieuw gezicht. Dus, en jong. Ook belangrijk. Ik lees weer in 1 keer per week. Nieuwe voeten inderdaad. Dit gedicht heet Gulag. Dat schreef ik toen ik net werd verlaten door mijn ex. Liefde is een Stalinistisch bewind. Een wispelturige dictatuur. De willekeur regeert. Het ene moment verkeer ik in de gunst. Het andere moment word ik afgeschoten. In de gulag. Een nekschot op een ijskoude, kille, kale vlakte. Warm bloed bevriest. De hoop vlees vult de kuil. Ik word niet eens fatsoenlijk begraven. Waarom zou ze ook? Ik ben toch al dood. Eén van de vele afgeschreven dissidenten. Hoe lang geleden begint het plotten achter mijn rug om? De korte episode waar ze nog naar me lacht. Maar de wielen van het complot al in gang zijn gezet. Ja en amen knikkend, de zak over mijn kop beramend. Dank u. Dit gedicht heet Licht en is ook wat lichter, dus is gerust. We begonnen even negatief. Er is een oneindige stroom aan gedachten, gevoelens en geschiedenissen. Maar alleen het nu bestaat. Ik probeer keer op keer mijn vinger erin te porren, alsof dat mogelijk is. De stroom is misschien niet oneindig, maar wel veel langer dan ik ooit kan bevatten. Dat is ook een soort oneindigheid. Ik begrijp sinds een uur geleden waarom Art Blakey zijn bandleden de Jazz Messengers noemt. Ze spelen de goddelijke boodschap, laten de creatieve kracht stromen, wekken hem op en leiden hem naar de luisteraar. Het plaatje staat me nu zo helder voor ogen. Het is donker in de ruimte. Plots ontsteekt er een licht van boven. Eerst een zacht schemerlicht. Het schijnt op de artiesten. Ze staan compleet open en bewegen om en in elkaar. Er is ruimte, er is lucht. Ze zijn samen een dynamo. De lichtbron wordt steeds sterker en getransporteerd naar de luisteraar. Het licht legt een hele heldere weg af. Van boven naar beneden en dan opzij. Verticaal, dan horizontaal. Ik geef me over. De gedachten, gevoelens en geschiedenissen komen in de lucht tot stilstand. Een kortstondige bevriezing. Ik begeef me in een tijdloze ruimte. Ik besluit mijn samengebalde vuist te ontspannen. Een bewuste overgave aan het onbewuste. En het is de laatste, het gedicht heet Een roze reiger. De zee geeft en de zee neemt. Maar neemt vooral tijd, legt beslag op grond en bezittingen. Tergend langzaam brokkelt de aarde af. In een meedogenloze slaap als een titanium zandloper. Megalomaan cellofaandromen. Nee, dan de onversneden ochtenddauw. Een bron van onverzaagbare arbeidsketamines. Puur onaangetast door het juk van de dag. De beslommeringen, de afwatering. Op een dijk staat in het ochtendkrieken, vier blinkend in de zon, een roze reiger. Badend in condensdruppeltjes, met de snavel hoog geheven. Hij staart recht het water in, wel 170 meter diep. Zijn blik nog rein, een schier derde oog. Op een nuchtere maag neuriet de roze reiger, een kraakheldere, onaanvolgbare bebop solo. Charlie viel vol.